Revant, het revalidatiecentrum in Goes, doet mee aan een groot internationaal onderzoek. Want nieuwe technologie moet mensen weer op de been krijgen. Bijvoorbeeld na een hersenbloeding. En verder in deze Zeeland nu. Rechtszaak na ontploffing van magnetron. En nieuw contract voor Tian de Vries. Goedenavond. Het komt regelmatig voor dat mensen na bijvoorbeeld een beroerte moeite hebben met lopen of hun evenwicht bewaren. En de verwachting is dat dit aantal door de vergrijzing alleen maar gaat oplopen. Nou, om al die mensen in de toekomst de juiste zorg te kunnen bieden, start er volgend jaar een groot internationaal onderzoek. En revalidatiecentrum Revant uit Goes, die doet eraan mee. We gaan een stukje lopen. Dan mag je de broekspijpen een beetje omhoog doen. Kun je het goed zien? Dit is het rechterbeen van meneer Van Dijk uit Goes. En dat been sleept een beetje door beschadigde zenuwen. Hier bij Revant helpen ze hem en andere revalidanten om weer beter te kunnen bewegen. Meneer Van Dijk is met een speciaal voor hem gemaakte spalk en fysio-oefeningen weer een stuk mobieler. Ik loop met je mee. Ja? Meneer Van Dijk is lang niet de enige die moeite heeft met lopen of evenwicht houden. Ongeveer 1 op de 10 Zeeuwen heeft dat ook, bijvoorbeeld na een beroerte. Revant uit Goes doet daarom mee aan een groot internationaal onderzoek, specifiek gericht op bepaalde doelgroepen. Het gaat om 3 groepen revalidanten. Mensen na een beroerte, mensen die problemen hebben met het evenwicht en kinderen met cerebrale parese. En ze hebben vanaf de geboorte een probleem in de hersenen waardoor het lopen moeilijker gaat. Ze weten hier in Goes al veel over revalidatie, maar door meer samenwerking met andere partijen, zoals de universiteiten van Hasselt en Maastricht, kunnen er uiteindelijk betere onderzoeksmethoden naar Goes komen. Dat is handig voor de zorg en de revalidant. En het doel is duidelijk, mensen makkelijker, sneller, dichter bij huis helpen met goede analyse, met daarna goede adviezen met betrekking tot revalidatie, zodat mensen in beweging blijven, veilig kunnen lopen, hun dagelijks leven kunnen oppakken of uitvoeren en hun kwaliteit van leven kunnen behouden. Is ook veilig, maar totaal, hè? Ander verhaal, hè? Ja. Het gaat om een Nederlands-Vlaams onderzoek. Uiteindelijk levert het naar verwachting onder meer nieuwe oefeningen, toestellen en beweegsensoren op. Die zijn straks ook hier te vinden en voor een deel ook thuis te gebruiken. Waar je bijvoorbeeld aan zou kunnen denken is een sensor in de voetzool. Die kan meten hoeveel druk mensen uitoefenen tijdens welke fase van het lopen. Het kunnen ook sensoren zijn die op bepaalde gewrichtshoeken geplakt kunnen worden. Die mensen gedurende het lopen, gedurende de dag kunnen dragen. Maar waar de oplossing precies naartoe zal gaan, dat moet echt nog blijken uit het project. En uit alle partners samen waar de meeste behoefte ligt. Meneer Van Dijk is blij dat hij nu zoveel kan. Ik ben heel content, want ik heb een stukje mobiliteit terug. Zodat ik mezelf kan helpen en ook zelf boodschappen kan doen en dat je je minder afhankelijk voelt. Revant hoopt door het onderzoek in de toekomst nog meer te kunnen betekenen voor mensen als meneer Van Dijk. Tegen sterrenchef Nick Bril uit Breskes is voor de Belgische rechtbank 1,5 jaar cel geëist met een boete en een tijdelijke rijontzegging. Bril reed bij zijn restaurant The Jane in Antwerpen tot 2 keer toe over een stagiair die achter zijn auto lag. Beiden hadden gedronken en de stagiair verloor allebei zijn benen. Bril belde pas na 10 minuten een ambulance en vertelde niet dat hij het slachtoffer had aangereden. De advocaten van Bril vragen om vrijspraak omdat Bril het slachtoffer niet had zien liggen. Jongeren in de gemeente Veren die vorig jaar zijn betrapt met illegaal vuurwerk hebben een brief gekregen. Het is een waarschuwingsbrief van de burgemeester van Veren, Frederik Schouwenaars. Ze benadrukt daarin de gevaren van zwaar vuurwerk en het feit dat het strafbaar is. De gemeente neemt ook extra maatregelen om schade door vuurwerk te voorkomen. Zo worden onder meer parkeermeters weggehaald. Een stel in Arnhemuiden ligt in de clinch met netbeheerder Stedin. Nadat een monteur bij hen thuis was langsgekomen, was er kortsluiting in het hele huis. En het gevolg? Een kapotte cv-ketel, doorgebrande opladers en een rekening van duizenden euro's. Het verhaal begint in de meterkast. De monteur van Stedin vervangt een meter, maar als de stroom er weer wordt opgezet, gaat het mis.
De magnetron ontploft en er komt rook uit het stopcontact. En daar bleef het niet bij. En er zijn zoveel dingen die kapot zijn. Alleen al de cv-installatie om die te repareren was €1000. Het zijn ook zulke grote bedragen gelijk. Kortom, duizenden euro's aan schade in het huis. Maar het conflict begint pas echt als beide partijen het niet eens kunnen worden over wie er voor de schade opdraait. We hebben geen enkele keer een reactie van hun gekregen van, oh, kunnen we jullie helpen, kunnen we iets doen? Nee, elke keer, het is jullie schuld, jullie zijn degene die fout zijn. En ja, dat vind ik heel erg. Ja, heel erg. Dus stapt het stel naar de rechter. En omdat Stedin steeds om uitstel vraagt, lopen de kosten voor bijvoorbeeld een advocaat hoog op. Ja, rond de 25.000, €30.000 zitten we nu. Als bewijsstuk voor in de rechtszaal heeft Pieter alle kapotte apparaten en onderdelen bewaard in zijn schuur. En ja, als je kijkt wat er hier allemaal in zit, de onderdelen van de afzuigkap, de overheaddeur, voedingen van laptops, een elektrische muis, allemaal doorgebrand, allemaal kapot. De rechtszaak zal naar verwachting ergens in het voorjaar plaatsvinden. En we hebben natuurlijk ook Stedin om een reactie gevraagd. Stedin zegt niet te willen reageren zolang de rechter nog geen uitspraak heeft gedaan. Bij reptielenzoo Iguana in Vlissingen hebben ze babynieuws. Er zijn bonte varanen geboren, een bedreigde hagedissensoort. Iguana is nu de enige dierentuin in ons land met bonte varanen in huis. Inmiddels zijn er al 3 uit het ei gekropen en die zijn gezond en wel. En er zijn nog eieren over. Het is spannend dus, ook voor bezoekers. Ja, de eieren die liggen in de tentoonstelling, in de couveuse. En als bezoekers geluk hebben, dan komen de eieren op dat moment ook uit. Er zijn er nu nog 7 in het ei en die verwachten we binnenkort ook uit het ei te kruipen. De ouders van de bonte varanen wonen sinds vorig jaar in de reptielenzoo. Ze mogen 1 keer per jaar bij elkaar komen om te paren. En dat was meteen raak. Nou ja, het is altijd gokken als je de dieren bij elkaar zet, dat de eieren ook bevrucht zijn. En het is gelukt. De eieren zijn nog niet eens allemaal uitgekomen, maar gaan jullie dit volgend jaar nog eens proberen? Als deze dieren weg zijn, de jongen, dan kunnen we altijd kijken hoe ze weg zijn gegaan naar andere dierentuinen. En dan kunnen we altijd proberen om het nog eens te doen. Dus pa en ma blijven nog wel even hier? Ja, pa en ma blijven nog even hier. Tian de Vries vecht ook de komende 4 jaar onder de vlag van vechtsportorganisatie Enfusion. De ongeslagen de Vries gaat zich naast kickboksen ook meer richten op mixed martial arts. Tarzan, zoals de Vries ook wel wordt genoemd, herstelt momenteel van een blessure. Maar hij wil in maart zijn rentree maken in Goes bij een event van Enfusion. Gaan we straks even deze aanpakken. Ik had nog 2 jaar lopen, maar Enfusion heeft er zelf voor gekozen om het open te breken. Ik vocht gewoon onder mijn waarde. En ze begonnen te merken dat ik ontevreden werd, misschien een klein beetje. So, for sure, the money that I'm gonna earn, let's go. Waarom zijn jullie hier nu vooral zo blij mee? Het geld. Nee. Je ziet nu veel mensen die ontevreden zijn bij grotere organisaties, die weggaan. En ik teken bij. En dat terwijl het er toch op leek dat de Vries Enfusion wel had uitgespeeld. De 24-jarige vechter veroverde bij die organisatie al wereldtitels in 3 gewichtsklassen en leek juist klaar voor een stap hogerop. Maar de machtsverhoudingen in de vechtsportwereld zijn aan het verschuiven, zo lijkt het. Tian krijgt betere tegenstanders, gaan ze op zoek naar de sterkere tegenstanders. Glory is toch een beetje aan het leeglopen, heb ik het idee. Dus er komen Glory-vechters vrij, waarvan hun contract afloopt en het niet verlengen. En die komen dan bij een Fusion vechten. Maar die zullen dan tegenover Tian komen te staan. Lang werd er door liefhebbers gehoopt dat de Vries de overstap zou maken naar Glory. Tot voor kort de grootste speler in het kickboksen. Maar het is de vraag of dat er ooit nog van gaat komen, want de Vries, bijnaam Tarzan, heeft andere plannen. Ik zou me al te graag willen meten met de naam in Glory. Dat zou voor mij een droom zijn die waar komt, weet je. Maar voor mij is het gewoon niet interessant voor mijn carrière. Kijk, ik denk geen 1 stap, weet je. Ik denk stappen vooruit. Uiteindelijk wil de Vries namelijk terechtkomen bij 's werelds beroemdste vechtsportorganisatie, de UFC. Ze doen daaraan MMA, Mixed Martial Arts. In die gevechten is bijna alles geoorloofd. Alleen goed kunnen kickboksen is dan niet genoeg. De Vries zal dan bijvoorbeeld ook moeten leren worstelen. Tian gaat waarschijnlijk het eind van 2026 zijn eerste MMA-partij vechten.
Hij krijgt voor zijn MMA-partij die net zoveel betaald zijn voor zijn kickboxpartijen. Stel, ik vecht straks mijn eerste MMA-partij. Krijg ik gelijk gewoon de volle pot. Dus dat zorgt er ook voor dat ik me vol kan trainen, of focussen op MMA-training. Maar wel gewoon door kan gaan met leven en geld verdienen. Dus niet meer hoef te gaan werken of moeilijk gaan doen. Zonder zorgen, financiële zorgen, zo kan groeien naar de UFC, want dat is het einddoel. Opent heel veel deuren voor mij. En dat is ook wel een grote reden waarom ik verder ben gegaan met dit contract. Tarzan, Tiaan de Vries! We kregen een mooi gekleurde zonsopkomst en verder was er vanmiddag fraai weer in Zeeland met bewolking, maar ook redelijk wat zonneschijn. En dat resulteerde in 7 graden op Schouwen-Duiveland en daaronder in Zeeland werd het 8 graden. Ja, morgen eerst zon, in de middag meer bewolking en 5 graden. En daarna krijgen we steeds kouder weer. Het kwik zakt tijdens de kerstdagen richting het vriespunt en in de nachten komt het dan tot een paar graden vorst. We hebben daar dan wel mooi en ook zonnig weer bij. Ja, en u weet het, meer verhalen uit Zeeland op onze site, de mobiele app en ook onze social media kanalen. Daar kunt u ook stemmen voor onze kersttop 30 met Stefan Dane en Elias den Hollander. Vandaag is het de laatste dag dat u kunt stemmen, dus ik zou zeggen nog eventjes snel invullen. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks ziet u nog het uitgebreidere weerbericht voor Zeeland. Voor nu nog een fijne maandagavond en tot morgen.